Welkom bij Doordenkers, een podcast van Ichtus Vlaanderen in samenwerking met TWR. In deze podcast gaan onze gastvrouwen Anne en Anne-Catherine in gesprek met academici. Wat drijft hun onderzoek? Welke grote maatschappelijke vragen houden hen wakker? Waar dromen ze van? En welke rol speelt geloof in dit alles? Welkom bij Doordenkers. Misschien vraag je je ook wel eens af of we als kerk wel voldoende inclusief zijn. Houden we voldoende rekening met mensen die in een rolstoel zitten, met mensen die hypersensitief zijn of ook met mensen met autisme? En hoe ver gaan we daarin? Vandaag gaan we in gesprek hierover met professor Leon van Ommen. Welkom Leon. Weliswaar van op afstand, jij in Aberdeen, ik in Vlaanderen. En welkom ook beste luisteraar bij deze nieuwe aflevering van Doordenkers. Leon, meestal stel ik zelf mijn gasten voor, maar ik laat nu even de eer aan jou. Wat wil jij meegeven aan de luisteraar? Dank u wel, Anne. Heel fijn om hier te zijn. Dank u wel voor de uitnodiging. Echt heel tof. Dus ik ben Leon, geboren en getogen in Nederland, maar op mijn 17e afgezakt naar het zuiden, naar Leuven, waar ik heb gestudeerd aan de Evangelische Theologische Faculteit, de ETF. Ik heb tussendoor nog 2 jaar in Nederland gestudeerd ook, maar dan verder aan de ETF. Mijn doctoraat daar gedaan. Opichtens mijn vrouw Nele leren kennen. In België zijn onze kinderen geboren, dus uiteindelijk heb ik in totaal 19 jaar in Nederland gewoond, 17 in België. En toen zijn we in 2016 naar Schotland verhuisd, naar Aberdeen. En daar ben ik nu senior lecturer in practical theology aan de Universiteit van Aberdeen. Toch wel wat een beetje terug in de tijd gaan, Leon. Je deed een doctoraat aan de ETF. Kan je daar iets meer vertellen waarover dit ging? Ja, dus het onderwerp van het doctoraat was lijden, lijden in de liturgie. Lijden als in suffering in het Engels dan. En waarom? Dat was eigenlijk, hoewel alle theologie autobiografisch is, of toch heel veel theologie, kon ik niet direct de link zelf bedenken. Het lijden is zeker wel gekomen. Eigenlijk in het jaar dat ik verdedigde is er heel wat gebeurd. Het is een heel heftig jaar geweest. Maar goed, dat is nu niet zo relevant. Maar alleszins, eigenlijk een verhaal dat voor mij wel heel kenmerkend werd tijdens mijn studie. Toen was ik al begonnen, maar tijdens mijn doctoraat. Er was een jeugdgroep ergens en die hadden een van de tieners in die jeugdgroep was omgekomen bij een auto-ongeluk. En de volgende zondag was er eigenlijk heel weinig ruimte in de eredienst om uiting te geven aan dat lijden, aan het verdriet, noem maar op. En ja, dat was heel bijzonder. En een vriendin van mij die was er ook. En na de dienst kwam zij naar 2 van de meisjes die tiener ook goed hadden gekend. En alles wat ze zei was van, jullie zijn verdrietig, hè? Jullie hebben verdriet. En ja, die 2 tienermeisjes die barsten in tranen uit. En 's avonds belde de moeder van een van die meisjes naar mijn vriendin. En die zei, dankjewel. En mijn vriendin was, hoezo dankjewel? Ik heb toch niks gedaan? Jawel, want je hebt ze ruimte gegeven om hun verdriet te uiten. En dat verhaal is voor mij heel kenmerkend van wat je toch veel in kerken ziet, is dat we moeten onze zondagse kleren aan, onze beste smile en hoe gaat het? Ja, goed natuurlijk, want ja, iets anders zeggen is eigenlijk sociaal onaanvaardbaar. En ja, natuurlijk niet alle kerken zijn zo. Ik generaliseer natuurlijk, maar tegelijkertijd is dat wel een gevoel dat ik toch wel heel veel ben tegengekomen. En daar wilde ik iets aan doen. Dat is misschien wel ambitieus gezegd. Maar ik wilde graag te weten komen van, hoe zit dat nu eigenlijk met die plaats voor het lijden in de eredienst? Nu, je geeft het aan, hè? Ruimte voor verdriet. Nu, we gaan niet verder op jouw doctoraat, maar wel het thema waar je nu mee bezig bent. Dat het niet alleen ruimte voor verdriet is, maar misschien ook ruimte. En daar wil ik met jou verder over nadenken, verder bespreken. Ruimte voor mensen met autisme in de eredienst. En dat is het thema waar jij nu in Aberdeen mee bezig bent. Maar het is misschien wel fijn om ook daar wat meer over te weten. Welk onderzoek doe je? Hoe pak je dit aan?
Ja, ja dus de link, daar moeten we inderdaad voorzichtig mee zijn. Ik zou allereerst al niet zeggen dat autisme lijden is per se. Er is helemaal geen rechtstreeks verband, noodzakelijkerwijs, moet ik erbij zeggen. Maar het idee van het zoeken naar ruimte in de liturgie, dat is wel kenmerkend voor eigenlijk al mijn onderzoek. Dus mensen die vaak worden buitengesloten in de kerk, in de maatschappij, ja, op een of andere manier word ik altijd getrokken naar ja, die groep van mensen en kijken van hoe kunnen we in de eredienst plaats creëren voor die mensen. Of dat nu gaat over geestelijke gezondheidsproblemen, of dat nu gaat over autisme, over mensen met een beperking, over mensen gewoon met verdriet. Dat zijn we allemaal eigenlijk vaak. Dus daar ligt wel een link. Maar inderdaad, ja, mijn onderzoek is wel wat verschoven in dat opzicht naar wat ze in het Engels noemen disability theology. Daar heb ik nog geen goed Nederlands vertaling voor gevonden. En dan specifiek richt ik mij op autisme. Nu wil ik ook meteen zeggen, autisme en disability moet je ook niet meteen een rechtstreekse link tussen gaan zoeken. Die is er voor sommigen wel, voor sommigen niet. En je hoort al meteen, en ja, het is toch goed om te zeggen, je hoort meteen dat ik eigenlijk heel voorzichtig ben in hoe ik me probeer uit te drukken. Enerzijds is dat omdat al mijn werk in het Engels is, dus ik ben constant aan het vertalen in mijn hoofd. Maar anderzijds is dat ook wel omdat van het moment dat je eigenlijk in autismeonderzoek bezig bent, of met mensen met autisme, dan zijn er meteen heel veel discussies. Welke woordenschat gebruik je? Heb je het over... in het Engels noemen ze dat identity first of person first language. Dus heb je het over iemand met autisme, dat het dan de persoon eerst. Of heb je het over een autistisch persoon, dan gebruik je autisme meer als een identiteit. En zo zijn er heel veel van die discussies. En ik weet gewoon van ja, bij alles wat ik zeg gaan de mensen zeggen van ja, maar nee, je moet het anders zeggen. Dus ik probeer wel voorzichtig te zijn. Vooral uit respect eigenlijk voor de mensen om wie het zelf gaat. En dat zijn de mensen met autisme. Ik denk dat dat in het Nederlands de gebruikelijke term is, dus dat zal ik nu gebruiken. In het Engels is het eigenlijk anders, dan zeg je meestal autistic person, identity first, maar goed. Ja, waar ben ik dan specifiek mee bezig? Alhoewel nog altijd mijn interesse in de liturgie, in de eredienst, zeg maar. En ja, dan ben ik heel erg benieuwd als autisme betekent dat je de wereld op een heel andere manier ervaart dan een niet-autistisch persoon. Dus bijvoorbeeld door hoe je zintuigen werken, hoe je zintuiglijke informatie verwerkt. Hoe je denkt, hoe je sociaal in het leven staat, of niet in het leven staat, maar hoe je sociale interactie is. Als al die dingen anders zijn dan de meerderheid van de maatschappij, wat betekent het dan voor de liturgie? En dan merk je dat vanuit liturgische theologie daar eigenlijk nog nauwelijks over is nagedacht. En dat betekent dan dus dat we eigenlijk een soort van de meerderheid, de neurotypical of neurotypische meerderheid, als je die term wil gebruiken, ja, die schrijft eigenlijk de liturgische theologie. En dan blijven dus bepaalde stemmen buiten beeld. Bepaalde ervaringen buiten beeld. En dan ben ik heel erg benieuwd om juist naar die ervaringen die buiten beeld blijven, die ook vaak echt wel er niet bij horen, er niet bij mogen horen, om daar naar op zoek te gaan en te luisteren. En wat hebben zij dat dan te vertellen? Ik wil daar even op verder gaan. Je hebt waarschijnlijk maar heel veel, en ik ga het nu even noemen, mensen met autisme gesproken. Mm-hmm. Wat zijn hun verhalen? Die verhalen zijn heel verschillend. Sowieso, ja, er is in het Engels zeggen ze van if you have met one person with autism, you have met one person with autism. Met andere woorden, iedereen is heel erg verschillend. Tegelijkertijd zijn natuurlijk ook wel gelijkenissen, want anders heb je niet samen datzelfde woord waarmee je kunt identificeren. Maar ja, de verhalen zijn toch wel heel verschillend en toch ook zie ik gelijkenissen. Dus een verhaal dat toch wel heel dikwijls naar voren komt is... dat het heel moeilijk is om deel te nemen aan de eredienst zoals niet-autistische mensen dat doen. Bijvoorbeeld door de sensory overload. Dus bijvoorbeeld de muziek is heel erg luid. Nu, het interessante is als je daar dan op verder gaat analyseren, wat zegt het dan precies, dan is het niet per se van de muziek is te luid, maar eigenlijk is het nog veel moeilijker te verkopen als bijvoorbeeld één instrument... out of tune is, onstemd is, of niet goed gestemd is. En dat zijn de dingen die dan, ja, kijk,
Ik ben zelf niet autistisch. Ik hoor dat ook. Ik vind dat vervelend. Maar ja, oké. Weet je, so be it. Voor iemand met autisme kan het echt een totale ramp zijn. En kan dusdanig eigenlijk alles beïnvloeden. Dat ze eigenlijk ook niet meer goed kunnen deelnemen aan de liturgie. Dat is bijvoorbeeld één verhaal dat ik toch wel meerdere keren ben tegengekomen. En opnieuw, dat geldt niet voor iedereen. Maar dit is toch wel iets wat blijft terugkomen. Maar tegelijkertijd, het kan over andere dingen zijn. Het kan over een flikkerende TL-lamp zijn. En opnieuw, ja, ik vind dat ook vervelend. Maar ik leg dat naast me neer. Terwijl als iemand een bepaalde lichtgevoeligheid heeft, dan kan dat dus echt wel hoofdpijn veroorzaken of wat dan ook. En dat soort verhalen hoor ik veel. En dan is eigenlijk de vraag van hoe ga je er als kerk mee om? En dan hoor ik toch heel veel verhalen van kerken die, de ene kerk is er al wat beter in dan de andere, laat ons het zo zeggen. Maar toch heel veel verhalen van mensen die zeggen, ja, ik kan gewoon niet naar de kerk gaan, want dat lukt mij gewoon niet, want ik moet 2 dagen bijkomen daarna of een hele dag. En dat is natuurlijk schrijnend. En daar liggen dan toch wel echt vragen voor ons om over na te denken. Je kaart het even aan, hè. Hoe gaan we als kerk daarmee om? Ja, dus dat is misschien een vraag dat ik terugkoppel aan jou. Van ja. Wat zijn de voorbeelden die jij misschien gezien hebt? Misschien mooie voorbeelden, misschien ook minder mooie voorbeelden? En dat is geen gemakkelijke vraag eigenlijk. Opnieuw ook omdat de verhalen zijn zo verschillend. Dus het is moeilijk om daar een eenduidig antwoord op te geven. Laat ik ook zeggen, een verhaal dat ik even insteek weer bij de mensen met autisme waar ik mee heb gesproken. Een van de dingen die ook wel steeds terugkomt is dat ze zeggen van ja, maar het gaat ons er niet om dat de kerk perfect is. En het gaat ons er niet om dat de hele kerk zich moet aanpassen aan onze noden. Dat is eigenlijk niet wat we vragen, maar gewoon een klein beetje begrip. Gewoon de moeite willen doen om te luisteren, om eventueel een kleine aanpassing te doen die misschien voor de kerk echt maar heel klein is, maar voor ons een wereld van verschil kan maken. En ik denk dat daarmee eigenlijk dan ook wel de aanzet is gegeven van ja, wat kun je als kerk doen? Begin eens met luisteren. Gewoon begin met luisteren. Meer niet. Ja, ook meer, maar begin daar. Wat zijn de ervaringen? Maar ook, en dat heb ik nog niet gezegd, maar eigenlijk is dat minstens zo belangrijk. Niet alleen luisteren naar van, oké, wat zijn misschien de noden of de uitdagingen van iemand met autisme, maar ook wat kunnen zij bijdragen? Ze hebben enorm veel te geven. Zoals iedereen veel te geven heeft. En dat is niet anders voor iemand met of zonder autisme. Dat is hetzelfde. Maar wel, luisteren naar hun gaven, naar hun talenten. Hoe willen ze bijdragen? Wat vinden zij zinvol? Noem maar op. Dus daar zou ik eigenlijk willen beginnen dan als kerk, zeg maar, van ja, hoe kunnen we daarmee omgaan? Daar te beginnen. Je stelt ook de vraag, heb je goede voorbeelden gezien? Ik heb onderzoek gedaan met 1 kerk in Singapore. En die zijn eigenlijk gestart helemaal vanuit het idee van, we willen een kerk zijn waar mensen met autisme volledig erbij horen. En eigenlijk een stuk de kern vormen van onze kerkgemeenschap, van onze gemeente. En ja, dat is fascinerend natuurlijk, want dan krijg je een kerk die opvallend genoeg op een bepaalde manier niet anders is dan welke andere kerk dan ook. En op een andere manier juist opvalt doordat inderdaad mensen met autisme daar welkom zijn. Je hoort er al eens een keertje iemand wat schreeuwen. Je hoort er al eens een keertje iemand of je ziet al eens een keertje iemand op en neer springen. Er is altijd heel veel beweging, er is veel geluid. Het is heel levendig in dat opzicht, heel leuk. Maar je merkt inderdaad, wat ik daar heb gezien, ik ben daar 2 keer geweest. Wat mij daar wel heel erg opvalt is dat ik denk dat bij de gemiddelde kerk eigenlijk al snel gaat zeggen van misschien moeten we toch eens nadenken over hoe die persoon misschien wat rustiger kan zijn. Is het daar allemaal geaccepteerd en is dat eigenlijk zelfs welkom? En dat is een enorme shift eigenlijk in denken, in je paradigma van wat betekent het dan om gemeente te zijn? Wat betekent het om een eredienst te hebben? Dus dat, ja, ik kan er veel meer over vertellen, maar anders hier nog een uur. Dat is misschien niet de bedoeling. Dat is misschien voor deel 2, hè? Ja, voilà. Nee, ik ben wel heel erg nieuwsgierig. Ja, ik hoor je toch echt wel van een klein beetje begrip, wat luisteren. Maar het roept bij mij ook de vraag op van wat maakt dat we het op dat vlak van inclusiviteit dan toch niet zo goed lijken te doen?
Ja. Snap je, wat ligt daar aan de oorzaak van volgens jou? Ja, ja. Ja, dat is een heel goede vraag en daar ben ik ook een stuk naar op zoek gegaan. Van hoe kan het dan? Hè? Waarom is het zo moeilijk voor veel kerken om inclusief te zijn, om dat woord dan uit te gebruiken? Ik denk dat een van de kernoorzaken is wat ze in disability theology of in disability studies eigenlijk, moet ik zeggen, niet eens theologie, maar gewoon onderzoek, wat ze noemen normalcy. En normalcy, dat is een concept, dat heeft ermee te maken van, ja, cru gezegd, wat vinden we normaal en wat vinden we niet normaal? Dus een klein beetje theoretische achtergrond misschien. Ik ga proberen het kort en simpel te houden. Of duidelijk, al is het niet simpel, wel duidelijk. Er is een bekend wetenschapper, Charles Taylor, die heeft het over frameworks. Dus we leven allemaal in een bepaald framework, in een bepaald kader. En dat kader, dat hebben we ook nodig. Dus dat creëren we samen als maatschappij, of als cultuur, of als subcultuur. En dat kader, dat wordt dan afgebakend met bepaalde grenzen van dit vinden we oké, dit vinden we niet oké. Je normen, je waarden, noem maar op. En dat is niet altijd gearticuleerd. Heel veel blijft eigenlijk onuitgesproken. Maar we weten allemaal wat de ideaalbeelden zijn, zeg maar. Wat wel aanvaardbaar is, wat niet aanvaardbaar is. Dus om een voorbeeldje te geven, in de westerse cultuur of veel westerse culturen, wat vinden we belangrijk? We vinden het belangrijk dat je goed uit je woorden kunt komen, in een sociale situatie niet raar lopen doen, wat dat dan ook maar betekent, raar lopen doen. Ja. Maar dat je kunt antwoorden op een vraag, dat je mensen in de ogen kunt kijken. Als je met ze spreekt, dat is een teken van, ah ja, je hebt ze aandacht of je hebt aandacht voor hen. Allemaal van dat soort regeltjes, zeg maar, hebben we. Nou, en samen wordt het dan eigenlijk een kader waarbinnen we leven. En dat kader, dat is belangrijk om het gevoel te hebben dat je erbij hoort. Belonging in het Engels. Ja. En normalcy, hoe ik dat definieer in mijn eigen werk, is eigenlijk het proces, de dynamiek, waarmee we eigenlijk die grenzen gaan bewaken. En dan normalcy specifiek is dan de negatieve uitwerking ervan. Dus eigenlijk de manier waarop we zeggen van jij hoort er niet bij, want je passeert niet de grens om erbij te horen. Dus hier ligt de grens of hier ligt de lat. Daar moet je wel boven springen om erbij te horen. En als je daar niet over springt, ja, dan hoor je er gewoon niet bij eigenlijk. Of in bepaalde opzichten wel, anderen niet. Als we dan even gaan kijken naar autisme, kenmerken van autisme, daar kun je heel lang over gaan debatteren natuurlijk, maar bepaalde kenmerken die toch ook wel door autisten zelf worden genoemd zijn, toch een andere manier van interageren met elkaar, sociale communicatie, dan niet-autisten. Dus daar ligt dan eigenlijk een grens. En ja, als je dan te veel afwijkt, ja, dan loopt het niet. Nou, er zijn bijvoorbeeld heel veel mensen met autisme die een heel beperkte woordenschat hebben, misschien maar 30 woorden. En dus taal, het gesproken woord, laat ik het zo zeggen, het gesproken woord is niet hun eerste manier van communiceren. Ja, in onze maatschappij loop je dan per definitie achter. Als je niet vlot in de communicatie bent, het gesproken woord, dan loop je gewoon achter. En ja, dan wordt het al heel moeilijk om vriendschappen te gaan maken met mensen, bijvoorbeeld. Om op die manier erbij te gaan horen. En op die manier, ja, merk je eigenlijk dat die normalcy, hè, die grensbewaking van het kader, van wat erbij mag horen, wat er niet bij mag horen, dat treedt dan eigenlijk onbewust in werking. Ik denk dat dat een van de grote oorzaken is in onze kerken, dat wij die grenzen, dat kader, laten bepalen door culturele normen en waarden. En niet voldoende in vraag stellen vanuit het evangelie. Sorry, dat was een lang verhaal. Ik hoop dat het te volgen was. Voor mij zeker en vast. En ik hoor uit jouw verhaal als kerk. Ja, leven we, werken we, wonen we in een maatschappij waar we ook waarden en normen ook, ja, binnenkomen binnen de kerk. Waar we ook niet vreemd aan zijn natuurlijk. Ik vraag me wel af, moeten we dan als kerk niet juist, of is het niet juist de opdracht om ons daar ook in te onderscheiden? In het geheel anders, om daar ook anders in te zijn?
Ja, absoluut. Nu, ook daar moeten we wel genuanceerd in zijn. Hè. We hoeven niet op Mars te gaan leven om een christelijke gemeenschap te kunnen zijn. Dus het evangelie, ik bedoel, ja, we zijn een paar dagen voor kerst als we dit opnemen. En kerst is het feest van God die ja zegt tegen de geschapen wereld. Het is Gods ja tegen materie, tegen lichaam, tegen embodiment in het Engels. Het is Gods ja tegen de schepping. Dat is de incarnatie, de vleeswording van, het menswording van God zelf. En dus, nee, zeker cultuur en alles. En Jezus wordt een Joods jongetje, geboren in Galilea, in een cultuur met een taal, alles daarop en daaraan. En dus dat is niet slecht per se. Maar wat je dan ziet, wat Jezus doet, is bepaalde dingen van cultuur, sociaal, religieus, in vraag gaan stellen waar het niet past bij de waarden en de normen van het Koninkrijk van God dat Jezus komt brengen. En daar moeten we wel naar kijken. Dus ja, ga je heel anders? Ja, soms zeker wel. En tegelijkertijd wel in dialoog met de cultuur. Dus ja, ik wil er ook wel wat genuanceerd in zijn. Van, dat is niet, cultuur is alleen maar slecht. En alle waarden en normen van de westerse maatschappij zijn alleen maar slecht. Absoluut niet. Maar op het moment dat we daardoor mensen gaan buitensluiten, ja, dan moeten we wel heel serieuze vraagtekens gaan zetten bij wat we doen. Ja, ik weet niet, Leon, zie jij evoluties de voorbije jaren? Wat er aan het gebeuren is in kerken? Of zie jij ze te traag? Of zie jij ze misschien niet? Ja, zeker, er zijn altijd evoluties. Kerk is altijd in beweging. Altijd, sowieso. En als deel van de cultuur. Cultuur is ook altijd in beweging. Dus hè, die invloed. En dat kan dus ook heel positief werken. Dus een van de positieve evoluties die ik wel zie, is dat er in ieder geval in de maatschappij, en toch ook in veel kerken, denk ik, veel meer bewustwording is rond. Ja, in het Engels noemen we dat EDI, Equality, Diversity and Inclusion. Dus hè, de gelijkwaardigheid van iedereen. Ik denk dat die ontwikkeling is in heel veel opzichten heel positief. Ja, en dus ik zie wel dat daar meer bewustwording van is. Tegelijkertijd, ja, hoor ik toch nog veel te veel verhalen. Dat ik denk van, oh, er is nog veel werk aan de winkel. Heel veel werk. En ja, en dat is niet alleen van, oh, er is veel werk aan de winkel. Och, jongens, ja, jammer, maar het is zo. Nee, het gaat echt wel om mensen en hun geloofsbeleving, hun beleving van wat kerk is, van erbij te mogen horen of niet. Ja, Jezus had het daar wel constant ook over. Hè? Dus het gaat uiteindelijk wel over mensen. Het gaat niet over een abstracte culturele of kerkelijke ontwikkeling. Het gaat over de verhalen van mensen die op zaterdag buikpijn krijgen als ze denken aan de volgende dag naar de kerk te moeten gaan, want ze zien dat niet zitten. Daar gaat het wel over. Het gaat er wel over om, ja, uiteindelijk in de termen van het evangelie, om onze broers en zussen in dat lichaam van Christus. En daar is de apostel Paulus wel heel duidelijk over, van ja, er is diversiteit en we hebben dat nodig. En het verband dan natuurlijk is ook dat Paulus dan zegt, en degene die, waarvan wij dachten dat die het minst waard waren in de ogen van de wereld, ja, eigenlijk krijgen die bijna een ereplaats in Gods Koninkrijk. Ja, dan moeten we wel heel erg gaan nadenken, opnieuw. Ja. Je gaf daarnet aan, Leon, er is werk aan de winkel. Je hebt al een aantal zaken gezegd. Hè? Het luisteren, een klein beetje begrip tonen. Kan je dat nog wat meer concreet maken voor de luisteraars? Denk mensen vanuit christelijke studentenvereniging, die waarschijnlijk ook regelmatig met mensen of studenten met autisme te maken hebben, kerkleiders en dergelijke meer. Ja, er zijn natuurlijk heel veel praktische zaken, hè, die je kunt doen. Maar opnieuw, dat is wel moeilijk, want de noden zijn voor iedereen verschillend. Dus je kunt denken van, oké, we moeten geen luide muziek hebben. Ja, misschien is dat totaal geen nood voor iemand. Dus ja, misschien is dat flikkerende licht, wat ik al even noemde, veel, veel belangrijker om dat aan te passen. En daarom moet je echt wel met het luisteren beginnen. Ik weet, ik val in herhaling. Maar omdat het heel moeilijk is om te zeggen, oh, dit en dat moet je precies doen en dan is alles oké of zo. Zo werkt het gewoon niet. Dat is heel moeilijk. Maar ja, goed, er zijn natuurlijk wel bepaalde dingen die
die je kunt doen, waardoor je het leven wel aangenamer kunt maken. Bijvoorbeeld heel duidelijke communicatie, dat springt wel uit bij zowat alle mensen met autisme die ik heb gesproken. Van ja, dat vinden we wel heel prettig. Als je gewoon duidelijk op voorhand kunt zeggen wat je gaat doen. Als je dingen gaat veranderen, geen probleem, maar zeg het op voorhand. Of wel een probleem, maar alleszins al veel minder een probleem als je het op voorhand zegt. Dus, nou ja, maar dan ook, er zijn bepaalde kerkelijke praktijken in de gemeente dat je denkt van, oh ja, vanuit autistisch perspectief kan ik me voorstellen dat het moeilijk ligt. Bijvoorbeeld op het einde van de dienst, of op het begin van de dienst, dat de voorganger zegt van, draai allemaal om naar degene die naast je zit, schud de hand, geef een dikke huk en zeg eens hallo. Ja, als je dan weet dat voor heel veel mensen met autisme, en niet alleen voor mensen met autisme, aanraking heel moeilijk is, ja, dan weet je gewoon dat dat niet gaat werken. Dat heel veel mensen zich heel oncomfortabel voelen dan. En hetzelfde aan het eind van, oh, we gaan nu de zegenbeden doen of zo, geef elkaar een hand. Ja, cringing in het Engels. Ja. Nu, dus, ik kan mij voorstellen, hoe ver ga je in die aanpassingen? Ik kan mij voorstellen, voor sommige mensen is juist die knuffel of die hand misschien wel belangrijk. Dus hoe vind je daar een evenwicht in? Ja, dat vind ik een heel moeilijke vraag, om heel eerlijk te zijn. Ik heb een interview gedaan met iemand met autisme die ook zei van, ja, maar kijk, we gaan het nooit in één kerk kunnen gaan realiseren. Want de ene heeft deze nood, de andere heeft die nood, inderdaad. Dus ja, hoe ver ga je erin? Maak die vraag iets omdraaien. Hoe ver gaan we in het willen betrekken van iedereen? Hoe ver gaan we in het willen dat iedereen comfortabel kan deelnemen aan de eredienst? Of in de studentenvereniging bij de bijeenkomst? Of aan de bijbelstudiegroep? Of, dat maakt eigenlijk helemaal niet uit welke samenkomst dat is. Hoe ver willen we daarin gaan? En wil ik mijn verlangens misschien opzij zetten voor die van een ander? En dat geldt voor iedereen. Ja? Maar daarin denk ik dan wel dat nu ben ik het Nederlands echt wel aan het zoeken. Dus de burden, de onus, het zwaartepunt moet daarbij liggen eigenlijk op degene zonder autisme. Want de mensen met autisme, ik kan je 100% garanderen dat die al heel veel moeite hebben gedaan, sowieso hun leven lang al. En heel wat meer moeite moeten doen om naar de kerk te gaan dan degene zonder autisme. Dus het zwaartepunt van die aanpassing, van hoe ver wil je gaan, moet volgens mij daar liggen. Bij degene zonder autisme, van ja, willen we echt dat de mensen met autisme er ook echt bij kunnen horen. Op een goede manier. Dus ja, misschien al heb ik de vraag een klein beetje ontweken. maar misschien dan toch vervangen door een andere vraag die volgens mij heel pertinent is. Van hoe ver wil je gaan, inderdaad. Ja. Ja. Iets wat ik me ook in de voorbereiding van deze podcast over zitten nadenken heb. Je hebt natuurlijk verschillende types kerken. Ik kan mij voorstellen dat een kerk of sommige bepaalde kerken toch meer geëvolueerd zijn naar het meer spirituele, het op het gevoel af. Ik kan mij voorstellen dat bepaalde kerken meer liturgie en meer structuur hebben. Zie jij dat, ja, dat mensen zich in de een of andere kerk misschien dan ook meer thuis voelen? Ja, ik denk misschien een lichte tendens wel voor mensen met autisme dat ze zich meer thuis voelen in een kerk waar de liturgie wat gestructureerder is. Ik zou het niet willen overdrijven, dus ik heb ook echt wel gesproken met mensen met autisme uit Pinksterkerken bijvoorbeeld of charismatische kerken die zich daar ook prima thuis voelen. En dat gaat prima. Moet ook niet overdrijven hoe flexibel dat soort kerken zijn in een liturgie, want als je gaat analyseren, dan heeft elke kerk echt wel een behoorlijk vast stramien. Natuurlijk, bij de ene is dat meer dan bij de ander, en in sommige kerken heb je ook bepaalde teksten die echt elke zondag gezegd worden, in andere dan niet. Ja, ik denk wel dat veel mensen met autisme zich meer thuis voelen in die wat meer, ja, hoogliturgische kerken, zeg maar. Maar ik zou het ook wel wat te nuanceren. Dus dat is niet. We moeten daar geen stereotypering van maken, laat ik het zo zeggen. Ja. En een tweede vraag die ik ook in mijn gedachten had. Vaak hoor je dat autisme, of wordt autisme eerder gezien soms meer als een handicap.
Als een nadeel. Maar ik vraag mij af, kan autisme tegelijkertijd ook niet behulpzaam zijn in het geloof, in geloofsbeleving? Dus ik weet niet, Leon, wat je daarop wilt zeggen. Ja, gewoon, je stelt wel moeilijke vragen, moet ik zeggen. Ja, dat is mijn rol, hè? Dat moet ik zien. Ja? Hallo, doe je rol heel goed. Ik wil opnieuw zeggen dat er heel veel verschil is. Dus ik zag laatst nog in een webinar dat we zelf met ons Center for Autism and Theology organiseerden, zag ik in de chat een opmerking voorbij komen van iemand die zei, ja, ik vind het als iemand met autisme heel moeilijk om Jezus te ervaren in mijn hart. Ik heb geen idee hoe je dat moet doen en zo. Ja. Kijk, mijn reactie zou sowieso. Dus daar zeg je dan van, goh, daar helpt autisme misschien niet. Anderzijds, je kunt dat ook iets verder gaan analyseren. En misschien helpt autisme wel in dit opzicht. Dat misschien opent dat wel de vraag naar, ja, maar gaat het geloof over Jezus voelen in je hart? Dat is één bepaalde manier van het geloof te uiten. Dat is het is een stukje jargon ook van bepaalde gemeentes, zou ik durven zeggen. Maar er zijn heel veel manieren om te geloven. Om een relatie met God te hebben of God te zien als de grond van ons bestaan, als een iets minder relationeel beeld, dat kan ook al helpen. Dus op die manier helpt autisme ons sowieso, denk ik, in het algemeen, om vragen te stellen, sowieso. Nu, voor mensen met autisme zelf, ik moet oppassen met wat ik zeg natuurlijk, ik heb zelf geen autisme. Maar ik heb al mensen weten zeggen van ja, ik heb een ongelooflijk goed geheugen en ik kan heel veel bijbelversen uit mijn hoofd leren en dat helpt mij. Of anderen die zeggen van goh, en dit is wel echt iets wat ik vaker hoor. Het is als je het begrip neurodiversiteit neemt, dan gaat het dus over dat je hersenen anders werken, als het ware. En wat je dan ziet, niet alleen bij autisme, maar ook ADHD, dyslexie, noem maar op, dat er een heel creatieve manier van denken is. Ja, ik denk dat dat echt kan helpen in het geloof. God is ook een creatieve God. Begon met de wereld te maken. Dus ik denk dat die creativiteit, dat daar wel een interessante link kan zijn. En het creatief nadenken, het creatief verbanden kunnen leggen tussen bepaalde dingen. En het kan ook echt een gave voor de kerk zijn. Dus gisteren nog sprak ik met iemand die zei, ja, maar natuurlijk, autisme is een gave voor de kerk, want we zijn heel loyaal vaak. We kunnen niet liegen, dus we zijn eigenlijk goud eerlijk. Nu, dit is een klein beetje een stereotyp beeld hier, maar hij zei het zelf, dus ik mag het herhalen, denk ik. maar die goud eerlijkheid, die herken ik wel een stuk inderdaad. Een stukje heel recht voor zijn raap, zou je kunnen zeggen. Maar dat kan heel positief zijn. Dus dat is dat stukje sociale communicatie, wat misschien dan sociaal misschien iets minder aanvaardbaar is. Maar tegelijkertijd, ja, je gaat wel gewoon naar het punt waar het om gaat. En ja, doorheen de jaren heb ik dat wel enorm leren waarderen ook. Waar we denk ik als christen in kerken ook van kunnen leren. Absoluut, absoluut. Misschien authentieker te zijn in datgene wat we zeggen. Hè? Nu, Leon, ik eindig meestal met een van de laatste vragen. Je hebt natuurlijk wel al tips gegeven, hè, van het luisteren, een beetje begrip tonen. Maar zijn er nog zaken die jij aan kerken, studenten in Ichthus of andere christelijke studentenverenigingen wilt meegeven? Dan is het nu het moment om dit te doen. Of zwijg voor eeuwig. dat ga ik toch iets zeggen. Ik zou zeggen, als het gaat over autisme en welke webinar of podcast je ook gaat luisteren, heel vaak, en zelfs vandaag ben ik ook een klein beetje in die val getrapt om meer te gaan focussen op van wat zijn de uitdagingen, waar liggen de noden, hoe kunnen we misschien aanpassingen doen, noem maar op. Heel vaak gaat daar de focus liggen. En ik zou eigenlijk een stuk willen meegeven aan de luisteraars van misschien moeten we dat hele discours proberen te veranderen en te verleggen. Dat zwaartepunt te verleggen naar ga eens luisteren van wat zijn de positieve eigenschappen van autisme. Hoe kunnen ze positief bijdragen aan kerk en geloof, aan de studentenvereniging, noem maar op. Want die positieve dingen zijn er. En we hebben er een paar genoemd. En ga daar vooral op focussen. Ga eens op zoek. Het is, in plaats van autisme als een probleem te zien, zie je het als een verrijking van de diversiteit van je groep. En dat is heel spannend, dat is leuk. En om het in christelijke termen te zeggen, van
wees maar nieuwsgierig naar wat de Heilige Geest gaat doen daardoor. Ik ben heel nieuwsgierig. Dat kan heel tof zijn, hè? Dat kan echt heel tof zijn. Maar we moeten daar wel voor openstaan. We moeten daar wel naar op zoek gaan. En dat kan dan... Dat is goed voor de groep. Dat is goed voor de mensen met autisme. Dat is goed voor degene die daar dicht rond staan. Dus ja, ik denk wel dat misschien wel tof kan zijn om het op die manier te benaderen. En ik denk dat het nodig is ook. Leon, ik vind het jammer dat je in Aberdeen woont. Ik hoop... Want er is ook, denk ik, in België, in Vlaanderen, nog heel wat werk aan de winkel. Nu, ik hoop dat we als kerken en studenten, in christelijke studentenverenigingen, toch wel mensen ook met autisme het gevoel kunnen geven dat ze er echt bij horen. En ik hoor en ik onthoud heel erg het start met luisteren, maar heel erg, ja, niet gewoon eens luisteren, maar echt te gronde luisteren naar mensen. Ik neem ook wel mee dat het eigenlijk als christen geen optie is om mensen uit te sluiten van het lichaam van Christus. En ik denk dat dat ook echt wel belangrijk is om verder over na te denken. Dus heel erg dank u wel voor dit gesprek. Ook dank u wel om elkaar te leren kennen. Zeker. En luisteraar, ik heb heel erg genoten van dit verhaal. Ik hoop jullie ook. Stuur de podcast gerust door, mocht je vrienden, kennissen of kerkleden hebben die hier geïnteresseerd in zijn. En ik hoop tot een volgende aflevering van Doordenkers. Een fijne dag. Dank u wel. De opname is gestopt, denk ik, in Joost.